Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Roos is vandaag jarig. Ze is 10 jaar geworden, dus we gaan weer wat leuks maken. Ja. Ik had zelf bedacht, deze watermeloen is een beetje klein. Maar om die uit te hollen en dan de watermeloen in stukjes te snijden. En om die dan te vullen met appel en wortel. Dat is dan haar taart. En we gaan een leuke slinger maken. Ja. Ook met stukjes appel en wortel eraan. En dat wordt een soort koekappen. Ja, dus veel kijkplezier. Wat je ook nodig hebt zijn twee mesjes, zodat je de appel en de wortel kan snijden en de watermeloen uit kan hollen. En eigenlijk meer niet. Heel simpel. Een touw. Ja, en een touw. Gaan we nu beginnen met snijden. Years later. Nou, we zijn klaar. Dit is de taart geworden. Mooi, hè? En we hebben hier dus een hele leuke slinger gemaakt. Die gaan we ophangen en dan is het een soort koekappen voor paarden. Eng, hè? Hij hangt een beetje hoog. Ja, dat zei ik toch al. Oh, dat is een massertje. Ik hang hem wel iets lager. Hè? Verdomme! Moet ik nog. A few moments later. Nog wat om mijn voer doen ook. Zo. Dus ik denk, dan ga ik het er gewoon aan hangen. Perry is jaloers. Moet je een beetje helpen? Ze schrok van Ferry. Ja, goed zo. Ja, als jij hem nu vasthoudt. Ik ben eetbaar, Roos.
Ze denkt dat je daar een touwtje bij gaat, verdamme. Eentje, hoor. Nog één, die zit hoog. Ze ziet hem wel. Oh, ik heb hoog. Ja, hier. Die kan mij niet eten. Oeh, een appel. Kijk, hier. Ik denk dat ik hem heb. Hier. Kijk, happy birthday, Rose. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd, oh wat zijn we blij. Gefeliciteerd, gefeliciteerd. Er is weer een jarig en dat ben jij. Er is alweer een jaar voorbij. En voor je jarige zingen wij. Gefeliciteerd, gefeliciteerd. Hiep, hiep, hoera. Alle dagen van het jaar zijn belangrijk, maar één dag toch het meest. Want op die dag dan ben je jarig, dus wordt het een reuzefeest. En die dag is vandaag, daarom zijn we zo blij. En zingen wij dit lied erbij. Gefeliciteerd, gefeliciteerd. Oh, wat zijn we blij. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd, er is er een jarig en dat ben jij. Er is alweer een jaar voorbij. En voor de jarige zingen wij. Gefeliciteerd, gefeliciteerd. Hiep, hiep, hoera. Alle vrienden en vriendinnen zijn hier nu omdat jij jarig bent. Jij bent vandaag weer een jaartje ouder en wordt door ons verwend. En ook de cadeautjes vergeten we niet en zingen speciaal dit lied. Gefeliciteerd! Nou, wie jarig is, trakteert natuurlijk. Dus Jede krijgt ook een stuk watermeloen. Dat is de eerste keer voor haar en ze is heel kieskeurig. Ze lijkt op mij, ze lust ook bijna niet. Dus ik geef eerst denk ik een appeltje. Vaak als ik iets nieuws geef, ze vindt het niet lekker, neemt ze daarna niks meer van aan. Oh, nee. Ja, ik heb ook weer iets nieuws voor Jedi. Nou, en Roos die lust bijna alles. Ja, Jedi lijkt op mij, of lijkt op Jedi. Ga ik kusjes geven. Lekker, dankjewel. Kusje? Kusje? Oké, kijk, dit is waterbloem, Jedi. Ah, vind je het lekker? Goed van jou. Ja, zij denkt nog een stukje appel. Vind je lekker? Ze moet wel verwennen. Ja. Goed zo. Moeten we ook maar waterbloemen voor je kopen. Het gaat ook weer wel kwijt. En wie jaren gestrakteerd, dus deze keer moet Roos trakteren. Wij willen een waardebon van 10 euro weggeven. Nou, wat moet je daarvoor doen? Van Applejack? Ja, van Applejack trouwens. Stuur ons de leukste foto, het liefst via je verhaal op Instagram. En tag ons daarin. En degene met de leukste foto en het leukste idee die wint. Ja, dus heel veel succes. En we hopen heel veel van jullie foto's te zien. En dan zien we jullie graag volgende week weer in een nieuwe video. En vergeet niet te abonneren en een duimpje omhoog. Doei! Tot volgende week.